Ik ga hem aankondigen. Hier is de Muzifu van dit jaar onder de titel De Afrekening. Veel plezier! Ja, want zo eindigden we 5 jaar geleden en daar ben ik Jim Trump. Jim Trump. Ja, goed om jullie weer te zien en dapper ook. Ja, 5 jaar geleden en daar staan we weer. Ik weet niet hoe het met jullie gaat, maar met mij gaat het best goed. Ik heb het goed voor elkaar als zakenman. En trouwens, die vorige voorzitter, dat was natuurlijk echt een kwakzalver, hè? Heel anders bijvoorbeeld dan zijn vader. Ja, dat komt. Talent slaat altijd een generatie over. Mijn opa bijvoorbeeld was ook heel erg talentvol. Dus daar heb ik het van. Maar goed. Ik werd natuurlijk na het afzetten van de vorige voorzitter gevraagd om het stokje over te nemen. En zie hier, ik werd voorzitter. Verbinder van de club, ik ben dan ook een echte visionair. Ik heb veel dingen aangepast, toekomstgericht. Ik heb bijvoorbeeld de talentvolle jeugd belangrijker gemaakt en de club van 100 dichter bij het bestuur gebracht. De voorzitter van die club heb ik bijvoorbeeld benoemd tot mijn persoonlijke raadgever en mijn persoonlijk adviseur in moeilijke tijden. Daarnaast, alle financiën hebben we geherstructureerd. Is een moeilijk woord, hè? Herstructureren, ja. Alle inkomsten van de ZHC en de Club van 100 ondergebracht onder één grote paraplu. En over dat geld kon ik dan natuurlijk beschikken. In overleg met de penningmeester, maar die kenden we ook nog van 5 jaar geleden en die heb ik in mijn kontzak. Maar goed, veel doorgevoerd en een van mijn belangrijkste veranderingen was het in zee gaan met een voetbalschool. Dat is een vriendje van mij, die ken je hem wel, Bart Langeler. Ja, inderdaad, het is de broer van. En die is hier gestart met een voetbalschool voor de jeugd. En nu vraagt u zich natuurlijk af wat ik dan zoal doe. Nou, ik heb een zeer succesvol en internationaal incassobureau. Dat heet VOF De Afrekening. En daarvoor moet ik nu gaan, want ik word zo meteen opgehaald met mijn Maserati om met mijn private jet te vliegen voor een paar klantjes op de Malediven. Malediven. Malediven, dat is helemaal een dieven. Goed, maar belangrijk is dat zometeen de algemene ledenvergadering op het programma staat. Ik heb de voorzitter van de Club van 100, vertrouweling en rechter Koenraad Tjenk Willing gevraagd om mij te vervangen. Op agendapunt nummer 1 staat natuurlijk mijn herverkiezing. Ja, wees maar stil, want zometeen moet je stemmen. En die herverkiezing van mij is een wassen neus. Toch? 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 Heel goed. En daarnaast liggen, zo transparant als ik natuurlijk ben, alle financiële stukken al wekenlang ter inzage open. En die heeft u natuurlijk allemaal bekeken. Toch? Toch? Dat bedoel ik. Goed, ik ga naar de Malediven. Ik wens jullie heel veel succes. Ho, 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 wacht, wacht. Maar niet voordat we onze gemeenschappelijke sleus hebben uitgesproken. Let's make ZAC great again!
Let's make ZAC great again! Op de algemene ledenvergadering. Zo druk en wie het nog nooit had. En dan moet je nog om. De voorzitter is het nog niet eens. Maar ik vind het wel echt zeker gezellig. Ik ga even met een paar mensen goeiedag zeggen. Want vast zie ik wel al de kennissen. Kan niet anders. Bij de ZAC. Hoe gaat het met jullie? Ik denk natuurlijk gratis consumptie, hè? Ja, ja. Want dat is altijd zo op mijn algemene ledenvergaderingen. Oh, wat gezellig. Hoe ken ik ook nog van voren? Alles goed? Alles goed, ja. Ah. Weer een bekende. Oh, god, de god. De redder Selegien ook. Zeker van de rode pan, hè? Tjonge, jongen. Maar ja, als je zoveel mensen bent... Ben ik natuurlijk wel hartstikke druk. Jullie willen allemaal wat te drinken? Wat te eten? Zo'n lekkere gehaktballen? Of frieties? Ook zo lekker, hè? In de kantine. Ik ga gauw aan het werk, want ik heb het hartstikke druk natuurlijk. Ah! Alles goed? Nee, twee van. Twee? Ach. Maar je hebt plezier van de omdeur, let maar op. Zo! Gauw aan het werk. Wezen. Die kerels kun je toch nooit alleen lopen. Kijk nou, lopen ze dan allemaal zo achter. Die bessen die met op de grond. Tjonge, jonge, jonge. Het is me wat. Ach, god, de god. En dit ook nog. En dat laten ze allemaal maar door meedoen. En die toffers zit ook niet net eens op kleding. Dat flikt ze me niet weer. Dan steek ik een stokje tussen. Zo. Net eens. Kan er zo mee deur? Oké. Nou. Dan ga ik maar gauw aan het werk. Pilsjes in schenken, want iedereen wil natuurlijk wat te zoeken hebben. Zo. Ja, gooi mijn bessen maar op de grond. Geef me hier. Tjink. Wat kom je hier doen? Het is hier geen receptie van Omde. Beste Jacoba. Het is Tjink Willink. Hoe vaak moet ik dat nou nog zeggen? Ik ben voorzitter van de Club van 100. Waarnemend voorzitter. En beleidsadviseur van de ZAC. En in het dagelijks leven ben ik ook nog eens rechter. Nou, en... Aanschouw toch eens deze volle zaal. Ja. Wat een opkomst voor de algemene ledenvergadering. Het is mijn rol als waarnemend voorzitter om deze belangrijke vergadering in goede banen te leiden. Samen met onze onvolprezen penningmeester Leon Wolf. Ik zou zeggen, doe eens wat nuttigs en schenk mij een sherry in alsjeblieft. Wat voor je hebt? Een sherry alsjeblieft. Een sherry, nou, kijk nog dan. Hé! Hey. Zie je, onvolprezen. Wolfje, ja. Is er nog belangstelling voor die financiële stukken? Nee. Nee, ik zag een verdwaalde huisvrouw. Ze snuffelde wat door de stukken, maar ik kon zien dat ze er niks van snapte. Het is ook wat anders, hè, dan haar huishoudboekje. Ja, oh, God, dit is jouw dossier. En dit heb jij... vast en zeker goed besproken met onze voorzitter. Zeker. Ik wil zeker een pilsje, Wolfie, hè? Oh, lekker. Op de rekening van het bestuur? Ja. Nou, alstublieft dan. Kom, Wolfie, we gaan die vergadering openen. Ja.
Zo. Daar zijn we dan. We gaan dit varkentje even wassen, hè? Ja. Dit wordt een makkie. Nou ja, laten we maar gewoon beginnen. Ja, helemaal goed. Even zien, zijn er nog bepaalde punten waar we rekening mee moeten houden? Nee. Nou. Beste ZHC'ers, welkom vandaag. En dat bij zo'n belangrijke vergadering. Goed dat jullie er zijn. En dapper ook. En dapper ook. Vandaag staan er twee punten op de vergadering. En dat zijn de volgende. Mijn onvolprezen voorzitter, Jim Trump, zijn herverkiezing. En ten tweede, décharge verlenen aan onze penningmeester. Dus ik stel voor dat we maar gelijk gaan beginnen met het eerste punt. De herverkiezing van Jim. Ik neem aan dat er geen tegenkandidaten zijn. Toch? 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 Nou. Ja, zeker wel. Ik ben de tegenkandidaat. Wat is dit? Oh. Ja. Nou. Ken jij haar? Nee. Ik zou echt niet weten wie dat is. Maar. En daar heb ik ook echt geen behoefte aan. Nee, dat kan ik me voorstellen. Volgens mij zit ze bij de vrouwenclub. Oké, ja, dat zou kunnen. Wilt u zich anders even voorstellen aan de vergadering misschien? Ja hoor. Mijn naam is Denise Holtervrouw. Actief in het vrouwenvoetbal en lid van menig commissie. En ja, ik heb eens even goed in die financiële stukken gekeken. What the fuck? Wie waar zo blij om ben? Eindelijk een vrouw aan het roer. Dat zal een stiet worden. Ja. En ik ben niet links, niet rechts, maar recht door zee. Nou. Dat is mooi hoor. Ja. Twee kandidaten dus. Nou ja, is er niet. Maar wie stemt er voor Jim Trump? Ja, nu weet ik het wel. En wie stemt er voor, wat was uw naam ook alweer? Denise Holtervrouw. Wie stemt er voor? Voor zelf. Nou, ZHC. Gefeliciteerd. Heb ik weer een vrouw als voorzitter. Nou, laten we dan gelijk het tweede punt maar behandelen. En dat is décharge. Voor onze penningmeester. Lijkt me een goed idee, toch? Ja. Er wordt hier helemaal niks verleend, heren. Deze vergadering is afgelopen. Wij gaan eerst in crisisoverleg. Help! Oh ja.
niks van kan. Dus neem geen man, geen man. Een week later in het clubhuis van de ZAC. Oh, god, oh, god, oh, god. Daar komt die skelehoele van de voetbalschool ook aan. Oh, en dat is zo'n arrogant verken, hè. Hij zegt ook nooit wat. Ik zal het dus laten zien. Hij heet Bert Langelaar. Verdorie. Ga ik in op het verzoek van een vriendje? Verbind ik mijn voetbalschool aan deze club? Eerste half jaar was wel prima. Oké, geen verhandelbaar talent. Maar goed, wel geld. Ook vreemd trouwens. Dat geld kwam niet van de vereniging. Maar van een of andere club van 75. Maar goed. Sinds januari is het naadje. Niks nada op de rekening. Wat dat betreft doet mijn broer Art het een stuk beter. Om de 3 maanden een andere club. Krijgt wel betaald en flink ook. Zelfs na degradatie. Ik ga hem eens even bellen. En vragen voor advies. Doe maar een cola. Is er wat? Ja, kan ik niet even weggaan? Ik ben weg en ik word er gewoon uitgeflikkerd. En waarom? Alles wat ik voor deze club heb gedaan. En dan word je gewoon ingeruild voor een vrouw. Ja, ja. En dat wel eens hoogtiet. Een vrouw aan het roer. Trouwens, weet je wat ze zegt, hè? Nou. Wie ben bijna blut? Blut? Blut, ja. Blut. Hé, hey Art. Ik ga je even hangen. Want ik zie dat mijn vriendje en opdrachtgever binnen is. Dus, Hey, Jim. Kom eens even zitten. Nou heb ik voor jou mijn voetbalschool aan deze club verbonden. Een club met een rijke historie, maar volgens mij geen toekomst. Tot met afgelopen december prima betaald. Door een of andere wazige club van 75. Club van 100. Whatever. But now, at this moment, as we speak, no money. Dus voorzitter, fix this. Nou, ik ben dus geen voorzitter meer. Je was kennelijk niet bij de ALV, want ze hebben me eruit geknikkerd. Voor een of andere vrouw. Ik kan je niet helpen. Natuurlijk wel. Jij hebt toch dat incassobureau? Ja? Dan heb je van mij nu de opdracht om het geld voor mij te incasseren. En dat doe je gratis. Capito? Het is nu Bart Langelaar first. Kobi, doe mij maar een biertje en op de rekening van het bestuur. Mooi is dat. Wie ben je als ik een blut en die blijft me drinken van de rode pannen? Pot 3. Wat flik jij me nou? Mij inruilen voor een vrouw? Mijn vriendje niet betaald? We hadden toch afgesproken alles op 1 rekening te zetten? Daar kon ik dan toch over beschikken? Ja, in principe klopt dat. Maar de Club van 100 vond dat niet transparant. Dus die kozen voor een 3de rekening. Wat is dat nou weer? Een aparte rekening waarop het geld van de Club van 100 en ZAC is gestort. En op welke rekening staat het dan niet? Welke namen? Dat is de rekening van de vrienden van ZAC. En wie zijn die vrienden dan wel? Dat zijn John Kuijer en Henk Twerda.
Met zulke vrienden heb je geen vijanden meer nodig. Hoeveel geld staat er nu nog op onze rekening? Nou, volgens de club van 100 zijn dat respectabele leden. Lid van verdiensten en erelid. Lid van verdiensten? Wie neemt dat nou gisteravond nog serieus? En trouwens, van verdiensten voor wie? Voor zichzelf zeker. Wat staat er nu nog op onze rekening? Ja, die is vanaf januari leeg. Maar volgende week hebben we een overleg met de nieuwe voorzitter. Maar ik werk aan een plannetje. Ja, ik weet het niet hoor, maar zijn zij nou zo dom of ben ik nou zo slim? Wie bedenkt het nou om al je kapitaal te geven aan twee van die uitbuiters in Dubai? Kobi, wanneer is dat overleg? Daar moet ik bij zijn. Dat zou je wel willen. Maar je bent geen voorzitter meer. Dus dat hoef je niet te weten. Prima, prima. Weet je, ik zoek het zelf wel uit. De groeten. Believe me. Je moet nu alles zelf betalen. Toevallig heb ik een bonnetje in de maakt. Met een gemaakte kosten. En hier rijdt de afrekening. In de lente van je leven zijn vrienden speciaal. Het is nemen en geven, maar wel een eerlijk verhaal. In de zomer van je leven is de vriendschap op zijn top. Samen zoveel te beleven, daar kan echt niets tegenop. Je was mijn vriend door dik en dun. De hele wereld had ik jou gegund. Ik was gewoon stekenblind en zo naïef als een klein kind. Ik was te goed van vertrouwen. Hoe heb ik op jou kunnen bouwen? Van jou heb ik nog veel vertrouwen. In het najaar van je leven is er steeds minder licht. Er wordt veel minder gegeven, vriendschap trekt een ander gezicht. En hoe je er ook naar snakt, er is toch minder contact. Dan als het echt najaar wordt, gaat er langzaam iets kapot. Je was mijn vriend door dik en dun, de hele wereld had ik jou gegund. Ik was gewoon stekenblind en zo naïef als een klein kind. Ik was te goed van vertrouwen, hoe heb ik op jou kunnen bouwen? Van jou heb ik nog veel vertrouwen. In de winter van je leven krijg je het vaker koud. Herinneringen weer beleven, het gaat van nieuw naar oud. De toekomst is voorbij, veel saaie dagen op een rij. Dan als de winter echt begint, is er ineens die koude. Had ik jou gegund. Ik was gewoon stekenblind en zo naïef als een klein kind. Ik was te goed van vertrouwen. Hoe heb ik op jou kunnen bouwen? Van jou heb ik nog veel vertrouwen. Te goed. Van jou heb ik nog veel vertrouwen.
De tijd vliegt. We zijn alweer een week verder. Dag, Kobi. Hallo, mevrouw de voorzitter. Mag ik een wortelsapje? En wat kost dat? Ik ben nou de voorzitter en die heb ik nog nooit betaald, dus ik hoef ook niet betaald. Wortelsapje? Een wortelsapje. Oké, een wortelsapje. Zeg, hoe vond ze het thuis eigenlijk dat je voorzitter bent geworden? Nou, dat was wel een verrassing voor mijn vriendin. Vriendinnen? Ja. Ik heb al jaren een vriendin. Geen kerels aan mijn lijf. Maar ik ben impulsief. En dat is soms lastig voor haar. Een vriendinnen? Eerwollig geen kerels? Hey Wolfje, doe die telefoon eens uit. Hoe zijn wij in godsnaam in deze financiële chaos beland? Ja, ik heb hier niet meer een directe actieve herinnering aan. Maar ik zou zeggen, we hebben het verkeerde geitenpaadje genomen. Het verkeerde geitenpaadje. Dit is een dwaalspoor. Al het geld van de vereniging en van de Club van 100 is naar die Twerda en Kuijer gegaan. De rekeningen stapelen zich op. We zitten op slot. En dan ook nog dat dure contract met die voetbalschool. Waar ben ik ingestapt? Heb jij contact met die Twerda en Kuijer? Nou ja, zo goed ken ik ze ook niet. Maar ik heb ergens nog een nummer. Zou ik ze anders gewoon bellen? Briljant. Hoe kom je erop? Maar als alles kapot gaat en het geld komt niet terug, dan moeten we zorgen dat er wat anders gebeurt. Maar er moet wat gebeuren. En heel snel. Neem eens al op. Met wie Twerda? Hier Wolf, de penningmeester van ZRC. We hebben eind vorig jaar al ons geld op jullie rekening gestort. Maar ja, die is nu leeg. We moeten dat geld eigenlijk wel terug hebben. Ach, god. Hé, Wolf, laten we dan even beeld bellen. Dat is een beetje persoonlijk. Ah, daar komen de drankjes. Heerlijk. Zo. Good evening, gentlemen. Good evening. For me, please. For me, please. Oh, my word. Enjoy it. Thank you so very much. You're wonderful. Yes. Wat ben je aan het doen? Heb ik de spanning meter gezet? Dat is helemaal. No. Maar die hoef ik niet te spreken. Maar oh nee, die giet zeuren over dat geld. Ja. En dat geld, dat kun je hartstikke goed van pas. Je hebt hier een hartstikke mooi leven. Dat klopt. Dag vrienden van de ZRC, hier Kuijer en Twerda. Het is hier goed vertoeven in Dubai. Mm-hmm. We hebben mooi veel geld. We hebben mooie contracten en we hebben ook een heel mooi juice kraam. Ja, dat is een vodka juice kraam. Hé, daar komt onze PA. Hallo mannen. Goedemiddag. Hier heb ik het geld en de contracten. Oh, succes ermee. Dankjewel.
Hier hebben jullie niks mee te maken, hè, ZRC. Dus ik zet jullie nu even on mute. Want dit gaat over geld en contracten. Ons geld is dus verbrast. Knap geregeld, hoor. Jij hebt wel wat weg van die... Seward. Ja. Ik kon dat toch niet weten? Ik deed gewoon wat me werd opgedragen. Bevel is bevel, zeg maar. Maar, ik ben nog even aan het nadenken. Nadenken? Laat dat nadenken maar over aan een paard. Die heeft een grotere kop dan jij. Alhoewel, dit zou bij een vrouw nooit gebeurd zijn. Hé, dus? Nee. Bij een vrouw zou zoiets nooit gebeuren. Maar hé. Loop me ook eens op dat plaatje, Kiki. Ja. Oh. Oké. Okay. Jongen. Ja. Ze bent nog niet in beeld. Dat duurt wel erg lang, vind je? Ja. Kun je ze niet oproepen, merkt ze van mij? Nee, nog niet. Nee, komen ze vanzelf weer terug? Als het goed is wel. Oh, god, oh, god. Wat bent ook een keeltje, hè? Ja. Zwervers ben het. Zwerven. Dat kun je toch niet maken, hè? Nee. Daar zijn we weer. Oh, Lotsie. Kijk, het geld komt ons echt helemaal toe. Hè. We hebben de laatste 60 jaar de vereniging enorm uit de sores geholpen. We hebben er doorheen geholpen en in elk elftal gespeeld. Dus, dat geld komt ons gewoon toe. Punt. Maar toch, dat Zwolle, dat mis ik nog wel eens. Dat mis ik nog wel eens. Meen je? Ja, dat heeft nog steeds. Maar weer een plekje in Minerva. Ik wist niet dat jij een hert had. Ach man, je weet zo vullen niet, hè. En ik ben nog nozel knie. Maar dat starten in Zwolle, ja. Dat was hartstikke mooi. Ja, in de ja. Vuurstraten ja. En op de melkmarkt. Ja. En dan weer een wild meer, jongens. Maar er was er een, hè? Die noemde hij altijd de oudste stapper van de stad. En daar heb je die over gemaakt. Ja. En een clip. Als je in de midlife crisis komt, dan word je erg gehaast. Van jezelf denken dat je je mannetje nog wel staat. Het spijkerpakje weer hem, ja het lijkt heel wat. Toch bij de oudste stappen van de stad. Je loopt daar wat rond. In je veel te strakke broek. Een flesje in de zak en even een slokje op de hoek. Nou is dat je redden moet en je vindt het toch wel wat. Dan ben je de oudste stapper van de stad. Geen een die weet hoe oud of je bent. Geen een die weet wie jij precies bent. Ze komen je overal tegen, meestal ladder zat. Dan ben je de oudste stapper van de stad. Als je in een discotheek komt en ze gaan voor je staan, omdat ze denken het is zo met hem gedaan. Dan ben je frustratierijker, maar je bent het nog niet zat. Maar wel de oudste stapper van de stad. Als het disjockey speciaal Bill Haley voor je draait. Je springt overeind en je zwiet en je zwaait. Maar halverwege het liedje krijg je last van je hart. Dan ben je de oudste stapper van de stad. Geen een die weet hoe oud of je bent. Geen een die weet wie jij precies bent. Ze komen je overal tegen, meestal wat er zat. Dan ben je de oudste stapper van de stad.
als seks een jaarlijkse bezigheid wordt. En als het dan zo ver is en je weet niet meer hoe het moet, dan is het voorbij, ja, dan heb je het gehad. Dan bij de oudste stapper van de stad. Als je vrouw een vriend neemt, omdat jij het niet meer weet, ze steeds vaker het idee krijgt dat je haar steeds meer vergeet. Dan is het over en uit, dan zit je goed in het klad. Dan ben je de oudste stapper van de stad. Geen een die weet hoe oud of je bent, geen een die weet wie jij precies bent. Ze komen je overal tegen, meestal wat er zat. Dan ben je de oudste stapper van de stad. Je ziet ze regelmatig, ze worden niet graag oud. Wat anderen van ze denken, dat laat ze niet meer koud. Ik weet het ook zo goed, ik heb het zelf ook gehad. Ik was de oudste stapper van de stad. Geen een die wist hoe oud of ik was. Geen een die wist dat zonder bril niks meer was. Maar af en toe, al is het ijs nog zo glad, ben ik de oudste stapper van de stad. Geen een die wist hoe oud of ik was. Geen een die wist dat zonder bril niks meer was. Maar af en toe, al is het ijs nog zo glad, ben ik de oudste stapper van de stad. Kijk ze daar nou zitten, in totale verwarring. Knap hoor, briljant. Goed bedacht van jou en die Club van 100. Heel fijn, de vrienden van de ZAC. Wat een opvreters. Ja. Maar het was het idee van de vorige voorzitter en de Club van 100. Maar ja, ik ben bezig om het te repareren. Ja, de put dempen als het kalf verdronken is. Oh, wacht. Deze moet ik even nemen. Met Wolf. Ja. Is alles al geregeld? Top. Ja, goed. Het is klaar. We gaan in de uitverkoop. Alle spelers staan op Marktplaats. Heb jij alle spelers op Marktplaats gezet? Alles staat erop. Gloeiende, gloeiende, gloeiende. Kobi. Kobi. Een koude klits van mij. Dankjewel. Met een ballentent hier. Hè. Ah, kijk. Hey, mooie tuin, Ekster. Jou moet ik nou net even hebben. Wat maak jij me nou? Alles staat op Marktplaats. De heren, de dames. Kijk, tuin, Ekster, alles. Behalve mijn zoon. Jouw zoon? Ja. Volgens de voetbalschool levert hij niks op. Geen waarde. Nul. Wat is dit, Wolfje? We hebben toch wat lokkertjes nodig? Dit is marketing. Marketing. Oh, marketing. Laat die dames nog eens zien dan. Zo! Zo, ja.
beschuitlul. Jij en die fijne trainers van jou. Mijn zoon gaat altijd trouw naar die mooie voetbalschool van jou. En mijn klauwen met poen gekost. Hallo van Jongenstein. Ik heb dit jaar nog geen centen gezien hoor. Waarom denk je dat ze op Marktplaats staan? En die zoon van jou, die gaat echt geen cent opleveren. Ach, lampenkap. Weet je, door jou en het hele gedoe hier is mijn wijf ook nog bij me weggelopen. Geen dag te vroeg. Haar beste beslissing ooit. Ja. Oh ja? Oh ja? Zo, dan miet er toch even lekker op aan de koek. Doe eens even rustig, ja. Ik ben geen familie van je. En die zoon van jou heeft de pech dat hij jouw talent heeft. Wat weet jij er nou van? Jij kon er vroeger ook niks van. Nee? Wat weet jij er nou van? Je hebt zelf nooit de knieken geraakt. Van jou werd altijd gezegd. Hij werkt als een paard, maar geeft als een ezel. Ja. Stelletje. Ga dan lekker wat lopen, man. Mevrouw de voorzitter. Wij zijn hier voor mijn vriendje namens incassobureau VOF de afrekening. En wij komen hier om beslag te leggen op alle voorraden en inkomsten. Toch niet het bier? Zeker. Ja, ook op het bier. Dus, Kobi, doe er maar twee, want ze zijn nu van ons. Zo is dat, en van niemand anders. Goed. Wat? Meneer Trump. Grote jongen. Je bent net een zeemeel. Jij komt aanvliegen, scheidt die boel onder en je vliegt weer weg. Ja, wat moet je nou? Mens, ga niet in de keuken staan als je niet tegen de hitte kunt. Alhoewel, misschien was je wel beter thuisgebleven. Ja, lekker koken en poetsen. Ja. Goed. Wolfje. Ja. Zeg. Heb jij al wat verkocht, toevallig? Ja, eigenlijk nog maar één speler. Eén speler? Ja. En welke speler heb jij dan wel verkocht? Dat is Wilco Wittena. Aan de Zwolse Boys. Wilco Wittena aan de Zwolse Boys. Nou goed, Wilco Wittena aan de Zwolse Boys. Dan kunnen ze daar dus ook echt alles gebruiken. Talent slaat altijd de generatie over. Talent was je opa een briljante vent. Talent slaat altijd de generatie over. Talent was het voor je vader over. Je vader kan het ook niet helpen, hij moest zich met weinig behelpen. Je grootvader, dat was de held, de grote leider op het veld. Talent slaat altijd de generatie over. Talent was je opa een briljante vent. Talent slaat altijd de generatie over. Talent was het voor je vader over. Dus wij scoren uit alle standen, laat de bal in het doel belanden. Vader zat muurvast op de bank, de vergelijking gaat dus mank. Talent slaat altijd de generatie over. Talent was je opa een briljante vent.
talent, talent, talent. Slaat altijd de generatie over. Talent, talent, talent. Was het voor je vader over. Wij zijn de beste zangers, tevens de vetste feestgangers. Dus mijn vader zingt echt beroerd. Het is beter dat hij zijn mond snoert. Talent, talent, talent. Slaat altijd de generatie over. Talent, talent, talent. Was je opa een briljante vent? Talent, talent, talent. Slaat altijd de generatie over. Talent, talent, talent. Was het voor je vader over? En meelij met je vader. Hij kan er echt niks aan doen. Nou, Kobi is hartstikke druk in de weer. Meestal is dat niet zo'n goed teken. Hallo, vrouwtje. Maak mij eens een latte macchiato. Wat zeg je, deur? Een latte? Ja. Heb je het niet? Of ken je het niet? Zou eens wat vertellen? Weet je wie aan de lat is? Dat is onze club. En dan Soeskult. Want ik wil altijd wel vullen geld in. Maar presteren, homa. Luister eens, vrouwtje. Ik ben hier het slachtoffer. Ik ben door de voorzitter persoonlijk benaderd. Ach. Om mijn voetbalschool hier aan de club te verbinden. Natuurlijk wil ik afrekenen. Doe mij maar een AA'tje. Een AA'tje. Als je niet weet wat een lat is. Hier, alsjeblieft, maak zelf maar los. Kobi, doe mij maar een biertje. Nou, eert anders wel een goed humeur, hè, voor zo slecht weer. Natuurlijk, slecht weer, maar de zaken gaan goed, dus ik heb niks te verliezen. Nou, dan zou ik eens even wat vertellen. Wie hebben hier alles te verliezen? Oh, wie ben hartstikke blut? Ach, Kobi. En dat is uw voorzitter. Uw schuld, want ik was toen de voorzitter. Mens, ik kon toch niet weten dat die achterlijke penningmeester alles weggeeft aan die opvreters in Dubai? Dankjewel. Je had me het opletten hier. Ja, dag. Jonge, jonge. Pas toch op, al dat gezeur altijd. Kobi, doe mij maar een biertje. En ja, ik weet het, ik moet zelf betalen. Ja, wat hij anders de dag dan? Dat alles van de kas kwam? Oh. Nou, los zien we hij. Nou, je hebt me goed verbeterd, hoor. Ja, maar zeg, maar één ding, hè. Hoe kon hij nou zo'n oelewapper wezen om aan die twee mafkezen in Dubai uw geld te geven? Ja. Eigenlijk zal ik u een zingsoezer moeten geven. Hé, hey. Ah, oh, skate. Kobi, ik kreeg gewoon de opdracht, hoor, van de vorige voorzitter en de Club van 100. Dus ik kon er niks aan doen. Maar ik ben het bezig om het te repareren. Ah nee toch. Oh wacht, ik krijg een belletje. Alweer een belletje. Hij bleef aan het bellen om die kerel. Gelukkig staat het geluid uit. Ja. Doet hij wel goed. Wie zet daar dan ook een kruk neer? Hé. Hey. Chink. Chink, ja, wat ben je van Chink, Chink. Het is Chink, Willink.
Doe mij maar een sherry. Een sherry. Doe me maar een hele fles, alsjeblieft. Wat zeg je, meneer? Een hele fles. Een hele fles, hè? Ja. Zou je dat nou wel doen, jongen? Wacht even, ik zal hem inschenken. En dan breng ik hem de flessen gewoon maar lekker hier aan de tafel zitten. Wacht even, ik help u wel even. Zo, chinky, chinky, goddamme zit. Zo. Ik zet hem op de tafel neer. Zo, zo, zo. Zo. Ja. Zeg, erg kleine glaasjes, hè? Zeg, Cheek, neers hem, hè? Maar ik vind hem een beetje dom. Een klein beetje, maar, maar hoe gooi je nou aan die zwervers het geld nog geven door die penningmeester? Die is toch niet zo snuggig? ZSC heeft altijd goede penningmeesters gehad. Ik noem een tendoesgaten en een spijkerman. En bovendien, die twee heren in Dubai zijn erelid en lid van verdiensten. Ja, de rijbaar dan. Ja, en ZSC heeft daarnaast ook altijd goede voorzitters gehad. Ja, ja. Ik noem een Jo van Marlen. Ja, die ken ik nog. En een Dobbe. Ja, ook. Ja, ook. En ja, volgens mij Piet van Dijk of zo. Geen idee. Maar ja, die pak je zomaar op. Geef mij dat ding nog eens. Ja. Ja, en een Piet van Dijk, volgens mij. Ja, is Jan Natti wel goede voorzitters, ja. Ja. Maar ik zal u één ding vertellen, hè. Wie heeft nou de allerbeste voorzitter? En dat kun je zo. Ach, ja, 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 vrouw als voorzitter, ja. Och, mevrouw, het is toch ook wat, hè? Het is toch, zit in bed in de knoop of zo? Ik kijk zo verdrietig. Nou, Kobi. Dag en nacht ben ik bezig deze club te redden. Zou ik u dan nog een wortelsapje in doen? Nee, doe mij maar een dubbele Malibu. Zo, ik moet u verniezen. Zo'n dubbele. Nou, ik geef u wat extra. Zo. Daar knap je lekker van op, hè? Dat ja, denk ik. Ja. Zeg, je moet er niet zo druk maken. Alles komt goed. We hebben nog nooit zo'n goede voorzitter gehad als u. Nou, overal is beslag opgelegd. Banken willen niks. Sponsoren lopen weg. En dan hebben ze alleen Wittenaar verkocht. Ameni. Ja, maar verkocht, dat ja. Is meer statiegeld. Ach, godverdor, ja. Ja, kan ik me wel wat voorstellen, hè? Maar maak u nou niet zo druk. Samen storm je sterk. Ach. Verder. Ach. Het is toch wat in het leven, hè? Ze gunnen een vrouw ja. Ook helemaal niks. Ach, het is me wat. Meneer Olderhof. Ik had nooit gedacht dat ik dit zou zeggen, maar ik ga afrekenen. De buskruid u te vinden. Appie is een onnozel knien. Appie heeft niet de buskruid u te vinden. Ik heb nog nooit zo'n geugine zien. Helemaal niks lukte. Alles schiet naar de bliksem. Naar de bliksem. Ach, Heremietiet. Naar de bliksem, wie bent alles kwiet? Naar de bliksem, het is een grote strop. Naar de bliksem, wie gaat de klei weg op? Naar de bliksem. Appie heeft niet een buskruid u te vinden. Appie
is een onnozel knien. Appie heeft niet het buskruiden de vunden. Ik heb nog nooit zo'n geugine zien. Helemaal en niks lukt hem. Alles schiet hier naar de bliksem. Naar de bliksem, ach eremietiet. Naar de bliksem, wie bent alles kwiet. Naar de bliksem, het is een grote strop. Naar de bliksem, wie gaat de kleiweg op. En naar de bliksem, naar de bliksem, ach eremietiet. Naar de bliksem, wie bent alles kwiet. Naar de bliksem, het is een grote strop. Naar de bliksem, wie gaat de klei weg op. Naar de bliksem, naar de bliksem, naar de bliksem, naar de bliksem, naar de bliksem. Het is vandaag 7 oktober 2023. Het is zover. Het is tijd om... Ach mens, hou eens op met dat gezeven. Noem maar 2 bier. En snel. Zou ik zo vertellen? Dat verrek ik! Prima, weet je wat? Doe het zelf wel. Het is toch van ons. Zo is dat. Gaat nog sneller ook, hè? Zeg mannetje, hoe zit dat nou met mijn money? Nog steeds niks nada noppers op de rekening. Ja. Nou, vriend, ik doe echt mijn best, maar ze hebben het veel te goed voor elkaar met dat geld in Dubai. Ik kan niet bij het geld. Beste vriend, wat koop ik voor dat slappe gelul? Ik ben zo'n beetje failliet. Ik kan zelfs mijn ex niet meer betalen. Ik doe mijn best, meer kan ik niet doen. Hey Koenraad, jij ook hier? Ja, op verzoek van Wolfje. Oh, dan denk ik dat hij nog meer slecht nieuws te melden heeft. Dat denk ik wel, ja. Zal je me hebben? Oh god. Dan vertel de licht ook een... Stil! Een biertje, nu. Ah, hier. Mooi dat jullie er ook zijn. Zo groot, zo klein, maar zo'n grote mond. En mij beschuldigen van dingen die ik zelf moet oplossen. Maar ik heb geregeld dat ik het ga oplossen hoe ZAC dat altijd doet. Hulp zoeken uit eigen kring. Zo heb ik contact gelegd met Maarten Oldenhof. Maar ja... Die kennen jullie toch niet, toch? Nou, dat is de kleinzoon van Anton Tadoeschaten. En daar gaan we een video van zien. Hou eens even. Oldenhof. Tuurlijk ken ik die wel. Bij de Club van 100 is dat een hele bekende naam. Ik laat me door jou niet kleineren. Oh. Ach, en een kort lontje ook. Hier, nou, maar gewoon een pils. Nu gaan we naar de clip kijken. Bij deze wil ik jullie feliciteren en met daarmee alle voetballers van Nederland met dit prachtige jubileum. 100 jaar jeugdvoetbal in Nederland.
En zeg nou zelf, wat is er mooier dan jongetjes en meisjes te zien op dat veld? Het moet wel ergens beginnen. 100 jaar geleden, Anton ten Doesgaten bij ZSC. De jongeren het spelletje leren. Leren voetballen. Zodat je iedereen plezier kunt geven en talenten kunt kweken. Anton is heel lang ZSC fan gebleven. De debuutspelers in het Nederlands elftal krijgen een haasje. Maar wij gaan onze debuutspelers een zogenaamd douche uitreiken. Maar goed, nu gaan we naar de oplossing. We gaan naar een persconferentie kijken in Amsterdam. Beste leden van ZAC. Mijn naam is inderdaad Maarten Oldenhof. Kleinzoon van Anton ten Doesgaten. Mijn familie is altijd zeer betrokken geweest bij ZAC. Mijn grootvader, eerste elftalspeler, samen nog met Bep Bakhuis, organisator van de eerste jeugdcompetities, ook teammanager en penningmeester van ZAC. Zelfs tot in de jaren 80 supporter en sponsor van ZAC. Mijn grote vriend en ook zeer deskundig penningmeester informeerde mij over het probleem van de club. Twee zogenaamde zeer respectabele leden hadden de verenigingskas van de Club van 100 geplunderd. De Club van 100, waar mijn ouders ook lid van zijn. Dit moet worden opgelost. De heren waanden zich in Dubai veilig. Maar zo zijn er wel meer geweest. Ik noem een Gordon. Ik noem een uiterst gevaarlijke misdadiger, wiens naam ik toch weer niet noem. Zijn daar ook opgepakt. Ik heb mijn mensen hierop gezet. En, as we speak, hebben we de rekening van de twee heren leeggehaald. Het geld is teruggestort aan ZAC en de Club van 100. Het is bijna onbegrijpelijk, maar de heren Twerda en Kuijer wanen zich zo onaantastbaar dat ze op dit moment bij jullie aanwezig zijn. Het is onfatsoenlijk en ongehoord. Gelukkig kent Zwolle de laatste betrouwbare Amsterdammer. En die is toevallig ook politieagent. Ik heb via mijn connecties bij het Openbaar Ministerie gevraagd om deze twee boeven aan te houden en via snelrecht te veroordelen. De heren, nou ja, heren, meneer Henk Twerda, oftewel gekke Henkie, en hier John Kuijer, oftewel de Kuif. Wilt u het vonnis op deze twee heren uitspreken? Dankjewel, beste agent. Hey. Heren, er is jullie ten laste gelegd de gelden van de ZAC te hebben verduisterd. En daarvoor heb ik meer dan voldoende bewijs voor in dit dossier. En ik veroordeel jullie dan ook tot een tweetal taakstraffen. En de eerste is dat jullie de stichting Vrienden van ZAC, waar jullie allebei bestuurder van zijn, te liquideren. En ten tweede moeten jullie beloven dat jullie nooit en ook nooit meer met een muzievuur bemoeien. Beloven jullie dat?
Heren. Nou? Graag uw antwoord.